Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Beste mensen, welkom bij Stichting Najiba. Zoals jullie weten zijn wij bezig om armen te voorzien van boodschappen, van dekens, van jullie zakat, van jullie sadaqa. We bevinden ons op dit moment tussen Ouarzazate en Marrakesh. Dit is een toeristische weg en onderweg komen we heel veel arme dorpjes tegen, zoals hier op de achtergrond. Kijk, daar wonen mensen gewoon, wat ze hier doen. Mijn advies, beste mensen, barakallahu fikum. Binnenkort is het weer vakantie. Dan gaan mensen weer in december naar Marokko. Mijn advies is, beste mensen, neem heel veel kleren mee die je niet gebruikt. Voor volwassenen, ook voor kinderen. En kom hier naartoe. Allah, kom hier naartoe en help deze broeders en zusters ook in de kou. Want het is echt verschrikkelijk koud. In januari wordt het nog kouder. Dus ik zou zeggen, beste mensen, neem kleren mee. Neem zakat mee. Neem sadaqa mee. Ga bij familie langs. Zeg wat je gaat doen. Zeg dat je bij armen langs gaat. En dat we armen gaan helpen. En dan kom hier naartoe. Want help deze mensen. Want ik in mijn eentje kan het niet aan. Allah. We moeten het samen doen. We moeten het samen doen. Kom hier naartoe. Pak je auto. Vul hem met kleren. Neem zakat mee van je vrienden, familie. En sadaqa. En kom deze mensen helpen. Daar ga je je tijd niet voor doen. Vooral jongeren. Vooral jongeren die ook straks niks te doen hebben. Die op vakantie gaan. Of die niks te doen hebben. De hele dag alleen maar op Facebook niet zitten te doen. Elkaar lopen uit te schelden. Weet je wel. Van de ergste ziektes. Kom hier naartoe, Asabi. Kom hier je tijd doen. Weet je. Voordat je het weet. Lig je morgen onder de grond. In jouw graf. En wat heb je meegenomen als goede dader? Niks. Je hebt alleen maar slechte daden meegenomen. Waarom? Omdat je de hele dag je tijd aan het voordoen bent. Op Facebook om mensen uit te schelden. Kom deze mensen helpen. Verdien je bij de azar. Verdien je nog hasanet. Begrijp je? Kom op, beste mensen. Wallah, deze mensen hebben echt onze hulp nodig. En ik kan dit niet in mijn eentje aan. Wallah. Er wonen hier honderden mensen hier ook. En honderden dorpjes. Mensen die uit Qal'am al-Guna komen. Mensen die uit Ouarzazate komen. Mensen die uit Marrakesh komen. Weten wat ik bedoel. En weten welke omgeving ik zit. Het enige wat je hier ziet zijn alleen maar toeristen. En zelfs de toeristen helpen deze mensen met dekens en met wat geld. En wij zitten daar al in Europa alleen maar op Facebook. Mensen lopen uit te schelden, lopen staan. Kom deze mensen helpen, barakallahu fikum. Doe wat met je leven. Doe wat met je leven, barakallahu fikum. Dit wou ik met jullie delen. En nogmaals, kijk hoe mensen wonen, subhanallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kinderen, allemaal ouderen, weet je wel.